Eu já reconheço e seguidamente para o senhor Plaster. Bom, dank bom dia, Javier na tarde. Camila, eigenlijk, nós sabemos juntos, nós temos reunião para bisa agora de conversação sobre diferentes tópicos e de cooperação, samenwerking, den Koninkrijk, pero mais bem também despedida, como parte de despedida que o senhor Plaster está tomando para toda a isla e país de Reino e naturalmente o que está beurt die Curaçao para tomar despedida também de minister Plaster e de parte de minister Plaster também para tomar despedida de Curaçao. Dus eigenlijk, ik wil die prijs dat maar spelen, ik quero doen oportunidade para ribar alguma palavra e contestar a pergunta dan. Met jullie, minister Plaster. Goedemiddag, Mita Papia un poco propriamente. Un tiki. Ik ga toch maar in het Nederlands minister-president bedanken voor de zeer gastvrije ontvangst. Mooie Curaçao. We hebben elkaar gisteravond ook met andere leden van het kabinet erbij, een aantal mensen uit de samenleving al uitgebreider bij het diner kunnen spreken. En zojuist ook uitgebreid elkaar gesproken. Ook over actualiteit. Ik wil allereerst de minister-president nog feliciteren met zijn nieuwe hoge ambt. En hem en zijn team heel veel succes wensen de komende jaren met het leiden van het mooie land Curaçao. We hebben veel samen te doen in het Koninkrijk om samen te zorgen dat het leven van mensen nog beter wordt, veiliger. We komen er wel op terug, maar ook in alle andere opzichten beter. En daar hebben we ook vandaag met elkaar uitgebreid over gesproken. Als je het goed vindt wil ik daar 2 punten kort uitlichten. We hebben uitgebreid gesproken over de zorgen over de ontwikkelingen in Venezuela en wat dat betekent voor de eilanden van het Koninkrijk. Om te beginnen Curaçao, maar natuurlijk ook Aruba, Bonaire. En hoe we daarin de komende tijd samenwerken. En was deze week ook op Aruba, waar iemand tegen mij zei, moet je nou voorstellen dat die situatie zich zo ontwikkelt in Venezuela en dat je hier als eiland er helemaal alleen voor staat. Dan zit je toch heel anders dan wanneer je weet dat je dat met z'n allen en samen kunt doen. En de komende maanden en weken zal het belangrijk zijn dat we dat in grote samenspraak zullen gaan doen. En we hebben daar uitgebreid met elkaar over gesproken. Het tweede punt waar we uitgebreid over hebben gepraat is de plannen van de regering. Naar ik heb begrepen zijn ze voor een deel nog is het urgentieprogramma nog in het concept. Maar we hebben er al het een en ander van mogen zien. En ik wil de regering daarmee complimenteren. Ik vond het, ik weet niet wat er in Nederland voor regeerakkoord komt, maar men kan een puntje zuigen aan wat er hier is gepresteerd. Met name omdat dit urgentieprogramma nu zegt, mensen van Curaçao zitten nou al heel lang in een situatie van weinig economische groei. Het wordt tijd dat mensen zichtbaar, juist in de wijken waar het meest prangend is, dat ze zichtbaar gaan zien dat dingen de goede kanten op gaan. Er is daarbij gekozen voor een integrale benadering met een wetenschappelijke grondslag en met ook nadrukkelijk concrete doelen waarvan dan ook het effect voortdurend in kaart wordt gebracht. Dus een hele moderne aanpak. Ik denk een hele goede aanpak. Dat brengt mij er dan ook toe om te zeggen, laten we nou kijken hoe we dat zoveel mogelijk kunnen ondersteunen. Nou, dat moeten we nog samen gaan doen de komende tijd ook. Maar een aantal punten heb ik al wel daaruit kunnen vissen. Dus die kan ik hier misschien ook wel noemen. In zijn algemeenheid zeg ik, naarmate het programma concreter is en ook de vraag om bijstand concreter is, kunnen wij vanuit de Nederlandse overheid natuurlijk ook meer doen om die bijstand te verlenen. Een aantal concrete punten, en ik noem er zo 4, is in de eerste plaats ondersteuning bij het wetgevingsprogramma. Dus dat heb ik toegezegd. In de tweede plaats ter uitvoering van de resultaten van het UNDP-onderzoek hulp faciliteren. Daar hebben we ook nu in ieder geval een bedrag van 4 ton voor kunnen toezeggen. Dus dat kunnen we meteen vrij concreet maken. In de derde plaats het Top C-programma. Het Top C-programma dat zich richt op jongeren die op de grens van de rottigheid balanceren. Proberen die de goede kant op te sturen. Dat is een samenwerking waarbij natuurlijk Curaçao
in de eerste plaats aan zet is, maar we dat doen samen met de gemeente Amsterdam, met het ministerie van OCW en met het ministerie van BZK. En ik heb toegezegd dat we dat in die samenwerking, dat belangrijke programma, zullen ondersteunen. En tenslotte, met een slag om de arm, want het is de portefeuille van mijn collega van OCW, maar op het thema van het voortijdig schoolverlaten weet ik dat men bij OCW met alle plezier, ook op basis van de ervaring die in Nederland is verkregen in de afgelopen jaren, dat belangrijke thema van voorkomen dat er drop-outs ontstaan, dat mensen op school blijven, dat men dat met alle plezier zal ondersteunen. Het zijn zo 4 concrete punten daaruit, maar daarmee is het niet klaar. Ik denk dat we echt de komende weken en maanden goed samen zullen moeten kijken, ook als het programma een finale versie aanneemt. Hoe kunnen we zorgen dat mensen in Curaçao merken dat uiteindelijk al die overheden er zijn om hun leven beter te maken. En dus ik ondersteun zeer het nieuwe programma van de minister-president. Ja. Nou, dat ontvangen we met harte dank en tevredenheid. Het is een korte periode dat we samen collega's minister zijn, maar sinds onze eerste gesprekken hebben we al aangegeven dat we inderdaad gezamenlijk, integraal iets willen doen voor de wijken om zo de sociale achterstand in te halen, maar toch werken richting meer welzijn in de wijken voor de families en de buurten. Vanaf het begin heeft minister Plester aangegeven dat ze daarmee willen helpen meedenken, om te kijken hoe we toch via de BZK die connecties kunnen maken met onder andere gemeentes, maar ook andere organisaties, om te kijken hoe we op een heel praktische manier kunnen samenwerken binnen het Koninkrijk ten behoeve van onze mensen hier op Curaçao. En we zijn zeer, verheugd dat we nu al wat toezeggingen hebben gekregen, maar inderdaad met het verder uitwerken van het programma en in de implementatie zullen we waarschijnlijk meer kansen zien hoe we gezamenlijk in het Koninkrijk kunnen werken voor het welzijn, mijn visie, voor alle burgers van het Koninkrijk. Dus we moeten nu een stap verder nemen in nieuwe relaties, wat ik ook heb aangegeven als minister-president, dat wij ook een rol zien voor Curaçao om invulling te geven aan Koninkrijk in, een nieuwe hoofdstuk, waar wij een stap verder nemen van, na de constitutionele hervorming, na wat we kenden als ontwikkelingssamenwerken, maar gewoon praktisch werken op handel, economische ontwikkeling, educatie en ook veiligheid. En in dit geval het Top C-programma is een preventief programma om te zorgen dat onze kinderen en onze jongeren op het rechte pad blijven en hun persoonlijke potentieel realiseren. En het is maar een begin. En van ons kant natuurlijk, ik ken de minister Plasterk al een tijdje. Hij heeft heel lang gezeten in onze ervaring als minister van Koninkrijksrelaties verbonden met Curaçao. Heeft ook heel veel meegemaakt. En ik kan zeggen dat we ook een beetje hebben gesproken van hoe kunnen wij verder, dus in zijn overdracht aan zijn opvolger, maar hoe kunnen wij als Curaçao en de andere landen met Nederland een nieuwe invulling en een betere invulling geven aan koninkrijksrelaties, om de banden eigenlijk te versterken tussen de volkeren, dus niet alleen de overheden, maar het gemeenschap in het algemeen. That's it. Meneer Plasterk, u zei met de eilanden zullen niet alleen gaan en de bank in Venezuela. Dat we dat samen moeten doen. Wat moeten we precies samen doen? Wat houdt Nederland voor zouden moeten ontwikkelen? Als u het goed vindt, wil ik niet al te specifiek worden, omdat ook het voortouw natuurlijk ligt bij de regering van Curaçao, respectief de regering van Aruba. Dat hangt ook af van hoe de situatie zich ontwikkelt. Wees ervan verzekerd dat we goed in beeld brengen en in kaart brengen hoe het zich zou kunnen ontwikkelen. Maar ik denk dat we er niemand mee helpen door al die scenario's er helemaal uit te gaan spellen.
wees ervan verzekerd dat we dat onderling wel doen. Maar kunt u toch een voorbeeld geven? U kunt ze niet allemaal beschrijven, die scenario's. Maar u kunt wel, moet de marine iets mee doen of zo? Nou, bijvoorbeeld wat we kunnen geven. Ik heb begrepen dat er nog afgelopen nacht door de kustwacht, want een gemeenschappelijke onderneming is, een schip is onderschept met, ik weet niet hoeveel erover bekend is gemaakt, maar in ieder geval een aantal mannen aan boord en wapens en drugs. En ja, anders waren die misschien aangeland en dat was het land niet beter van geworden. Dus er zijn zonder nou vooruit te lopen op ontwikkelingen, maar ook in het heden al heel veel voorbeelden waar we die dingen samen doen. Ik denk dat in de huidige situatie gaat het meer om samen meedenken over de what-ifs. Ja, dus scenario's die zich kunnen presenteren die eigenlijk boven de absorptiecapaciteit van Curaçao gaat. En we zijn inderdaad eerst verantwoordelijk. Maar waar we daar, laat zeggen, in het geval dat wij te maken hebben met een vluchtelingentoestroom, hoe kunnen wij dan, als het boven de capaciteit van Curaçao, we hebben in een paar weken aangegeven, een paar weken geleden, dat we het hebben, dat we, laat zeggen, gereed zijn om bijvoorbeeld 250 voor 3 maanden te huisvesten op te vangen. Maar ja, als er een andere scenario presenteert, hoe kunnen wij dat samen mee omgaan? En daar zijn er gesprekken over afgelopen week, maar ook komende weken, van wat kunnen we daarvoor, laat zeggen, voor elkaar betekenen. Meneer Cooper? Mag ik een lastige vraag stellen? Hoe hebt u het moment ervaren dat u die aanwijzing moest geven tijdens de verkiezingen van Curaçao? Dat is een goede vraag. Ik vind het geen lastige vraag. Er was de verkiezingen waren rechtsgeldig uitgeschreven en hadden dus kracht. En toen heeft de gouverneur geconstateerd dat het besluit om die verkiezingen af te blazen en het volk niet te laten spreken, dat niet rechtsgeldig was. En heeft het om die reden doorgestuurd naar de Rijksministerraad. En ik heb toen gedaan wat ik vind dat mij te doen stond, namelijk de gouverneur steunen, die terecht deze analyse had gemaakt. Vervolgens heeft het volk gesproken in Curaçao. En eerlijk gezegd is het eigenlijk vanaf het moment dat er helder was dat die verkiezingen zouden plaatsvinden, is er ook geen discussie meer over geweest. Heeft iedereen gezegd, goed dat het heeft gebeurd. We zouden anders in een vacuüm zijn beland van onwetmatigheid, waarvan dan op een gegeven moment niemand meer weet of het rechtmatig bestuur is. En dat zou niet goed zijn geweest. Dus ik denk dat de gouverneur toen een verstandig besluit heeft genomen. De Rijksministerraad heeft daar volledig gesteund. Dank u. Meneer Plasterk, goedemiddag. Als ik de laatste nieuws uit Nederland hoor, dan zit de economie in Nederland in de lift. Hier op Curaçao zit daar tegenovergesteld, de economie gaat op 0,0. Bent u niet bang dat bijvoorbeeld tegenstellingen, dat die exodus in het verleden plaatsvond, veel Curaçaoënaars naar Nederland zijn gegaan, omdat hier dus de economische situatie hopeloos was, dat weer kan herhalen, dat zo'n. De belangrijkste motivator voor mij als minister van Koninkrijksrelaties is niet om te zorgen dat het hier beter gaat om te voorkomen dat mensen uit Curaçao naar Nederland komen. Want we hebben inderdaad mensen uit Curaçao uit Nederland, daar zijn we heel blij mee, er zitten hele goede mensen bij. En dat is niet de doelstelling. De doelstelling is gewoon om te zorgen dat we binnen het Koninkrijk zorgen dat het leven voor mensen beter wordt. En daar hoort inderdaad de economische groei bij. Ja. Afgelopen jaar was die er niet. Dat heeft natuurlijk ook alles te maken met de terugval van de economie in het grootste buurland van het Koninkrijk, Venezuela. Ik vraag het wel eens in Nederland, wat is ons grootste buurland? En dan zeggen ze Duitsland, maar dan zeg ik nee, dat is niet goed. Dit is Venezuela, dus die terugval van de economie die wordt gevoeld hier. Maar ja, we moeten er alles aan doen. En ik denk dat wat het urgentieprogramma van de nieuwe regering nu ook probeert, is juist op de plekken waar het zwaarste gevoeld wordt, zorgen dat er weer een nieuw perspectief wordt geboden voor mensen. En dat steunen we graag. Meneer Plaster, denk, want de situatie hier is hopeloos slecht. Veel werkloosheid. Nou, slecht, maar niet hopeloos zou ik zeggen.
weet niet hoe lang de mensen het hier gaan uithouden. Nou ja, maar het is ook een terechte zorg van de nieuwe regering om daar wat aan te doen. En ik had lof voor dat nieuwe programma. En ik denk dat we nu ook met z'n allen moeten zorgen dat we daar waar dat door de regering van Curaçao wordt gevraagd, dat we daar bijstand aan verlenen om te zorgen dat het ook een succes wordt. Ja. Meneer Plasterk, we hadden het even over Venezuela. Ik begrijp dat er niet alles over gezegd kan worden, dat er nog dingen overlegd moeten worden. Eerder deze week gaf brigadegeneraal hier op Curaçao, meneer De Vin, die is ook hoofd van de kustwacht, een interview aan het Reformatorisch Dagblad. Het kan natuurlijk altijd dat de journalist het anders opschrijft dan hij het gezegd heeft. Maar daar stond dat het een geruststellende gedachte was voor Defensie hier, dat als het nodig is, ze Nederland kunnen contacteren, bellen en dat het dan hulp komt in de vorm van mankracht, materiaal enzovoort enzovoort. Dan had hij specifiek over de toestroom van vluchtelingen. Is dat iets waar wij kunnen zeggen, dat is fijn, want als het nodig is, dan helpt Nederland op militair gebied? Ik heb generaal De Vin vanochtend uitgebreid gesproken op de kazerne en hij heeft natuurlijk gelijk dat als hij zit hier in zijn rol als generaal in deze regio en als hij met de minister van Defensie signaleert dat het echt nodig is dat er wordt bijgesprongen. Nou nogmaals, het is portefeuille van Defensie, maar daar mag je er inderdaad redelijkerwijs van uitgaan dat er dan niet de andere kant op gekeken wordt. En hulp gewoon? Nou ja, dat hij in de gelegenheid wordt gesteld om zijn werk te doen, ja. Dat is geruststellend. Ja. Goedemiddag, meneer Plaster. Ter afsluiting van uw periode zult u een overdrachtsdossier maken. Wat zullen de belangrijkste adviezen zijn die u meegeeft aan uw opvolger? Dat bestaat uit verschillende onderdelen. Ik denk ten eerste zal ik de opvolger adviseren om goede aandacht en ook warmte te blijven besteden aan het Koninkrijk als thema. Ik moet erbij zeggen dat het in de Nederlandse politiek niet een dominant onderwerp is. In veel verkiezingsprogramma's bij de laatste verkiezingen kwam het eigenlijk niet of nauwelijks voor. Dus het is alleen al van belang dat men zich realiseert dat er hier veel te doen is. Dat er hier veel goede ontwikkelingen zijn, ook belangrijke ontwikkelingen. Ontwikkelingen waar vanuit de Haagse politiek veel aan gedaan kan worden. Er is natuurlijk nog een onderscheid tussen Caribisch Nederland, waar we direct regeringsverantwoordelijkheid voor hebben. Daar op dat terrein zal ik een aantal dingen overdragen aan mijn opvolger. En natuurlijk aan de andere kant de interactie met de landen, de autonome landen in het Koninkrijk, waar het voortouw natuurlijk en de landsverantwoordelijkheid volledig bij de betreffende regeringen ligt, maar waar je samen wel meerwaarde kunt creëren. Dus ik denk dat het vooral, mijn advies in algemene termen, ik zal specifieker zijn hoor, dus voortzetting van de samenwerking op het gebied van het urgentieprogramma zal er zeker een onderdeel van zijn. Maar meer in algemene termen dat het een warm pleidooi zal zijn om aandacht te blijven besteden aan de Cariben als onderdeel van het Koninkrijk van Nederland. Siguiente pregunta. Sí, goedemiddag meneer. U heeft de afgelopen jaren gesproken over de samenwerking tussen de landen in het Koninkrijk. En als u nu terugkijkt naar wat er allemaal gedaan werd om de relaties te verbeteren of te versterken, wat kunt u zeggen hiervan? Is het beter geworden of verslechterd? Ik denk dat het beter is geworden. We hebben nu eigenlijk de eerste volle kabinetsperiode gehad sinds 10-10-10. Dus net al elders gezegd, 20 augustus, dat is geloof ik over 2 dagen, dan is ons kabinet, is het langzittend kabinet uit de Nederlandse geschiedenis. Dus wij hebben werkelijk heel erg lang gezeten in die periode, 4,5 jaar. En ik heb in die tijd over 7 minister-presidenten van Curaçao meegemaakt. En ik wens de nu zittende minister-president toe dat hij ook een lange periode zal zitten. Maar van de 7 jaar sinds 10-10-10 hebben we dus 4,5 jaar in office gezeten. Dat is best een groot deel van die 7 jaar. En we hebben allemaal moeten wennen aan die nieuwe staatsrechtelijke verhoudingen. Zeker zijn dat Aruba als status aparte had al wat langer ervaring met die mix van aan de ene kant autonoom land en aan de andere kant een positie binnen het Koninkrijk. Maar Curaçao technisch is een land dat 7 jaar geleden als land is ontstaan. Aan de andere kant was het natuurlijk al heel lang het grootste eiland in de Cariben en de plaats waar de hoofdstad van de toenmalige Antillen stond. Maar het is dus zoeken geweest naar de verhoudingen. Maar dat hebben we in goede samenspraak gedaan.
Ik denk dat er ook wel veel dingen zijn gebeurd die je nu achteraf vanzelfsprekend vindt, maar waar op het moment zelf nog wel discussie over was. Noem bijvoorbeeld, ik was op Aruba en de minister van Financiën van Aruba zegt, nou ik wil toch graag we tutoyeren elkaar met je praten over de voortzetting van het financieel toezicht, want dat is toch wel goed voor de minister van Financiën en voor de staat dat er enige vorm van onafhankelijk toezicht is. Nou ja, dat is wel een discussiepunt geweest in het verleden. Dus nu zeggen we, nou goed dat het er is. En ik denk dat ook wat u vroeg daar net naar als moeilijke vraag zijn, wat vorig jaar bij de verkiezingen is gebeurd, dat het toch een bepalend moment is, een beslissend moment, waarbij we zeggen we houden ons verder buiten de lokale politiek. Maar nu is het even van belang dat nu echt het volk aan het woord is om die verkiezingen te gaan doen. Dus dat zijn een paar van die bepalende momenten in de afgelopen jaren waar ik denk, ja, na de hand vindt iedereen weer vanzelfsprekend, maar dat was het niet. En we hebben daar echt goede dingen voor de mensen kunnen doen. Nou, er zijn ook dingen die nog niet goed zijn en waar we nog veel aan moeten doen. En er is nog een hoop werk te verzetten de komende jaren. En wat is uw mening over wat er is gebeurd in Bonaire? Dus ik was in Bonaire, er is heel veel vooruitgang geboekt in Bonaire. Ik ben daar een paar jaar geleden geweest als minister van OCW. Ik kwam toen op de scholen. Ik dacht, jongen, wat een oude boel hier allemaal. En ik was er onlangs weer. Al die scholen zijn... het basisonderwijs, nieuwbouw heeft er plaatsgevonden, goed materiaal, goede docenten. Dat ziet ook iedereen. Als je naar het ziekenhuis gaat, is enorm verbeterd. Er is kinderbijslag ingevoerd, er is een ziektekostenverzekering ingevoerd. Maar zeggen mensen dan, ja, maar de wegen zijn nog niet opgeknapt. En dat is ook zo. Dus ik begrijp heel erg goed dat mensen dan eigenlijk de dingen die goed zijn gegaan als vanzelfsprekend gaan zien, vrij snel. Dat heb je zelf ook. En dan ga je je ergeren aan de dingen die nog niet goed zijn. Nou, daar moet de komende tijd aan gewerkt worden. Misschien nog één ding op het punt van Bonaire heb ik daar ook gezegd. De wisseling van bestuur is daar wel heel erg frequent geworden. Ik denk dat het in belang van mensen daar wel is om nu ook eens wat rust daar te hebben. Ik had nog een paar dagen ervoor contact met gedeputeerden daar om op het gebied van onderwijs dingen te verbeteren. Heel concreet ook gebeurd. En ja, die is alweer met een motie van wantrouwen weg. Dus ik heb daar wel voor gepleit dat mensen langer dan een half jaar nu ook eens een programma kunnen uitvoeren. Mas danke. Aceita para a primeira ronda de perguntas. Nós passamos para a segunda ronda de perguntas. De ronda aqui por uma pergunta. Nós começamos com o senhor Quadros. Meneer Plasterk, de situatie in Venezuela is erg. Bijzonder erg. Zeer erg zelfs. Denkt u nog steeds dat oplossingen kunnen komen voor wat in Venezuela gebeurt aan de onderhandelingen aan de tafel, of moet militair ingrijpen een eind maken aan de situatie daar? Weet u, een van mijn eerste taken als minister van Koninkrijksrelaties, want zo is de titel, is heel scherp in beeld hebben wie waar over gaat. Daar heb ik u vroeg daarna afgelopen 4 jaar met name voortdurend geprobeerd, ook in die nieuwe verhoudingen, daar zelf ook precies in te blijven. En dus iedereen aan te houden, zegt ja, maar dit is de aangelegenheid van die, of dit is de aangelegenheid van dat. Het is op dit punt niet aan mij als minister van BZK om u mijn taxatie te geven over wat er in Venezuela moet gebeuren. Dus voor zover er vanuit de Nederlandse regering een standpunt over moet worden gegeven, is dat dan aan de minister van Buitenlandse Zaken, Koenders. En ik zou daar als ik ambteloos burger was misschien met u een hele boom over kunnen opzetten. Maar ik ga er nu als minister van BZK geen commentaar op geven. Ik hoop dat u dat begrijpt. Sí, siguiente pregunta. U bent minister van Binnenlandse Zaken en minister van Koninkrijksrelaties. We hebben in het verleden staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, we hebben verschillende vormen gehad. Mij lijkt, een minister van Binnenlandse Zaken heeft eigenlijk al een hele volle agenda. Dan moet je er ook nog Koninkrijksrelaties bij doen. U heeft het gedaan, maar is het niet raadzaam om, of ja, misschien een hele minister van Koninkrijksrelaties, maar misschien een aparte staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, of dat er meer aandacht voor is voor het nieuwe kabinet? Ik ben heel blij dat u dat zegt, want toen ik net aantrad, toen werd er door sommigen vanuit de oppositie het omgekeerde gezegd, namelijk dat het over lege dozen zou gaan, omdat de politie niet langer bij het ministerie van BZK was. Ik heb altijd gezegd dat is hele grote onzin, want ik doe niet alleen het binnenlands bestuur, maar de inlichting en veiligheidsdienst en de koninkrijksrelaties en de constitutie en zo nog een paar dingen. Dus het was een hele kluif. We hebben een klein en compact kabinet gehad in de afgelopen periode met relatief weinig bewindspersonen. Dat was ook een keuze die bij de start is gemaakt. Het is niet aan mij om de nieuwe formatieploeg te formeren, maar het voordeel van een wat kleinere formatie, in mijn ervaring, is dat je allemaal zo druk hebt, dat je geen ruzie gaat maken over nee, dit is van mij, dit is van mij. Dat je zegt, jongens, wees blij dat het allemaal
kunnen doen. Dus ik zou niet adviseren om nou een kabinet van 16 personen aan te stellen met allemaal 16 ministers met allemaal verschillende opgeknipte portefeuilles. Ik denk dat niemand daar uiteindelijk beter van wordt. Maar goed, daar ga ik niet meer over hebben. Dank je. Siguiente pregunta. Zou u misschien iets concreet kunnen aangeven welke vooruitgang Curaçao is in de tijd dat u minister was? Welke vooruitgang in de periode dat u minister was? Op Curaçao. Ja, het is eigenlijk net genoemd. Het is de eerste volle periode waarin we in de nieuwe verhoudingen van 10-10-10 hebben moeten wennen, elkaar hebben moeten vinden. En in een nieuwe verband elkaar hebben moeten kunnen ondersteunen. Ik heb een paar concrete voorbeelden genoemd van waar we op koninkrijksniveau zaken aan de orde hebben gesteld. Ik noemde Aruba, ik noemde net de verkiezingen vorig jaar hier. Maar ook bijvoorbeeld op Sint Maarten was het screenen van nieuw aangetreden ministers op integriteit was in het verleden niet gebeurd. En dat is vanaf 2 kabinetten geleden is dat door de gouverneur gebeurd. Belangrijk voor het vertrouwen wat de mensen, de burgers, het bedrijfsleven hebben in het politiek bestuur. En ik ga hier geen lijsten maken, maar er zijn veel dingen in de afgelopen 4,5 jaar ten goede gebeurd. Er zijn ook nog veel terreinen, en daar hebben we vanmiddag ook uitgebreid met elkaar over gesproken, waar de burgers dat nog niet voldoende merken. En nou ja, het voortouw ligt bij de regering, maar we zullen daar graag samen aan werken dat mensen dat nog meer gaan merken. Ja. In ieder geval geen conflicten met Curaçao. Nee, zeker niet. Nee. Dat is een harmonieuze periode. Ja. Dat is daarvoor wel anders geweest, maar ja. Sí, ¿no tiene más preguntas? Sí, ¿no tiene preguntas? Minister Plasterk, u bent altijd heel positief en lovend geweest tijdens uw bezoek op Curaçao. Ik herken dat niet in de werkelijkheid waarin ik leef hier op Curaçao. Bent u echt geen steentje tegengekomen die een beetje in de weg lag? Niet dat ik iets negatiefs wil horen, maar het lijkt alsof als u hier bent, dat u een heel ander beeld krijgt. Weet u, nou niet om de stemming te bederven, maar ik ben natuurlijk een ongelofelijke steen tegengekomen. Toen ik hier net kwam, had ik contact met Helmin Wiels, die voor de verkiezingen nogal tekeer was gegaan, eerlijk gezegd. Maar na de verkiezingen toch zich had voorgenomen om een aantal goede dingen te gaan doen. En u kent de treurige, dramatische afloop daarvan. Dus ja, er zijn natuurlijk hele grote dingen tegengekomen die niet goed zijn. Op dat punt was gewoon de veiligheid niet goed. Het goede nieuws is dat de dader wel in de kraag is gevat, ook in gezamenlijkheid goed samenwerkend. Maar ik vind het punt van veiligheid nog wel degelijk een groot punt van zorg. We hebben met de minister van Justitie, de minister van Justitie vindt dat ook. En er is vanochtend, mijn SG is vanochtend uitgebreid, ik heb hem gisteren kort gesproken, of uitgebreid bij hem op bezoek geweest om te kijken hoe we hem nog kunnen ondersteunen. Om bijvoorbeeld het aantal wapens op het eiland terug te dringen. Want ja, de combinatie van jongeren die geen banenuitzicht hebben, die op straat gaan hangen en de beschikbaarheid van grote hoeveelheden wapens is natuurlijk een levensgevaarlijke combinatie. Ja. En ik vind het terecht de prioriteit van de huidige regering om daar wat aan te doen. Maar Nederland is ook verwachten? Nou ja, Nederland deelt de zorg van de Curaçaose regering. Nee, en vervolgens als de Curaçaose regering vanuit die zorg vraagt om bijstand, dan wordt die ook verleend. Vergeet niet dat ook bijvoorbeeld het Recherche Service Team, de RST, ook heel concreet, staat op de begroting van BZK, concreet hier bijdraagt aan wat de lokale politie doet. Okay. Siguiente pregunta. Ja, meneer Plasterk. En hoe gaat het met de bijstand die Nederland wil geven aan Curaçao voor wat betreft Guangdong-syndroom en PDVSA en de nieuwe olieraffinaderij? Ja, het voortouw ligt bij de regering van Curaçao. We hebben er net ook over gesproken. Er worden een aantal plannen nu in kaart gebracht. En ik heb bereidheid toegezegd om ook expertise daarbij te verlenen. Hebben we in het verleden ook al eens gezegd dat die bereidheid er was. En ik begrijp dat het ook een van de grote plannen is van de regering. Maar goed, daar kan de minister-president beter over spreken om op dat terrein aan handhaving te gaan doen. Ja, en ter verduidelijking, bereidwilligheid vanuit Nederland om enige bijstand of technische expertise te verlenen of via hun contacten, dat is duidelijk, dat ligt op tafel, maar het verzoek moet komen vanuit Curaçao. Het moet belangrijk zijn, zoals minister Plasterk zegt, dat Curaçao het voortouw heeft.
Het is onze onderhandeling en het is ondersteuning dat Nederland heeft aangeboden en waar nodig zullen we daar ook gebruik van maken. Sí? ¿No tiene más preguntas? Maar tot nu toe is dat verzoek nog niet gedaan. Tot nu toe, maar gezien een vraag dat ik gisteravond heb gehoord in de zaal, komt er wel een verzoek binnenkort. Ja? Maar nee, tot nu toe hebben we geen verzoek ingediend. Sí? ¿Quieres que añadir algo? No, na papiamento toch me quero chamar danki para a visita de senhor Plasterk, minister Plasterk, que toch foi de momento que o meu ministro presidente que nós tem conversação, ela bisa que está seu desejo para por passar e isla nang isugu Corsol para tomar despedida. Bom, nossa relação agora que tem função aqui tem uma duração concreta cortico. Pero toch que anúncio dan que ela se awe, ela reconhecer que o plano que está em desenvolvimento para nós trabalhar no desenvolvimento do barrio para bisa promover melhor bem-estar para nós em diferentes partes de Corsol, que está sostener o programa de maneira que ela vai trabalhar e que de sua banda também ela comunicando Holanda para com o porduna sostener isso aqui de maneira prática. Mais riba nível de barrio, riba nível de NGOs e também como parte de tema na cuta economia e trabalho também nós apapia cortico que nós temos para promover também colaboração econômica, handel para assim e sostener o desenvolvimento econômico. Que me indica diferentes temas integral para ribaje. Naturalmente me que pede indulgência para ora e plano que vamos aprovar para o Conselho de Ministros de próxima semana, nos apresentar isso aqui também na comunidade, pero me quer estar com o seu Plasterk a sua europeu, que foi hora nós assim, nós temos uma visita de uma delegação de Holanda, nós temos conversação com todo o ministro lang, que agora que acaba nós a concretizar alguma área que nós também trabalhar junto de você. Que é importante para o governo, por exemplo, é sustento, riba é parte legislativo com é parte jurídico, com um departamento que torna muito importante para nós por modernizar nos leis e também tem leis para bisa que está sostener nosso desenvolvimento social e econômico, pero também diretamente do barrio, riba prevenção, riba educação, riba soro para ter zero tropal, para minha colega Alcalá Wali está llamele. E pues essa aqui tem bom começo de maneira imensa indicar lo é soro para su overdracht também e pedir para esse diante gabinete sostener o projeto aqui e a colaboração com nós a começar com ele. E nos banda na nome de Corsol despedida, então nós desejar minister Plasterk all the best, tudo bom. E ela permitir que também vá com vakantie. Dus nós esperamos pronto na Corsol a troven junto com sua família. Masha, dank u minister. Minister Plasterk, heeft u nog wat te zeggen? Dank u zeer. Ik zit hier in een enigszins vreemde tussensituatie, omdat ik nog demissionair minister ben voor de tijd die de formatie duurt. Die duurt nu al heel lang. Dus er komt natuurlijk een moment dat we gaan kijken naar Curaçao en zeggen dat het Koninkrijk ons bij moet staan om deugdelijk bestuur te garanderen in Nederland. Want die kabinetsformatie kan zo niet blijven duren. Maar in alle realiteit denk ik dat over een paar weken waarschijnlijk iemand anders zal aantreden. Ik heb Curaçao in mijn hart gesloten. Altijd als ik hier ben, dan heb ik allemaal lijstjes met dingen die ik moet doen. Dus ik heb nu ook een heel programma op zak. Dus ik hoop hier een keer terug te zijn in de context waarin ik kan doen waar u ook heel goed in bent. Namelijk even de rust pakken en genieten van het mooie leven en genieten van het mooie land. En dat ik u misschien in die context ook weer terug zal zien. Maar ik wens u hoe dan ook heel veel succes, wijsheid, plezier met wat u allemaal de komende jaren gaat doen. U bent welkom. Sim? Ok, bom dia. Forma aqui também nós está clausurar a rueda de prensa de hoje tarde, mas dank u voor uw presentie. En meneer Plasterk, minister Plasterk, we wensen u een heel fijne reis terug. En we hopen u zo snel terug te zien op onze douche Curaçao. Dank u Naboso en feliz weekend. Gustavo de live? Ja.